jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Juf komt maas, voordat ze trouwen giet, eerst nog even in haar trouwjurk op squallen. Maar als ze weer voort is, liggen de trouwringen er nog. Zo kan ze net trouwen. Tomke mansje altijd bleer, Tomke meiding krulend heer, meiding hoensje sabre taal, harkje gauw naar dit verhaal. De trouwerij. Mag ik nog eens kwallen, Cornelia? Ik wil zo graag naar juf. Nou, het is nog wel wat beteet, Tomke. Jo, het is een bijzondere dag, want juf Klaske zal trouwen. Haast komt ze op squallen om de mooie trouwjurk aan te litten. Tomke kan haast net wachten. Ik had er zo'n zin, hoor. Cornelia laakt. Ze brengt Tomke naar squallen. In de klasse zit een orenjuf. Dat is juf Trienke. Tomke ken haar wel. Ze komt ook wel eens als juf Klaske ziek is. In één zit Tomke wat op het dik. Er stopt een grote witte auto voor de squallen. Ik zocht juf Klaske. In een witte jurk. Allebei draven naar het raam. Ze troeven de mooiste zin aan. Ze zochten hoe juf Klaske uit de auto stapt. Er is ook een man bij. In een mooi pak. Dat is juf Klaske haar vriend. Daar trouwt ze mij. Even later komt juf Klaske de klasse in. Allebei zijn er stil van. Wat ziet juf Klaske er prachtig uit. Een lange witte jurk die toe de groen sleept. Om de holle een gazen doek met oje glinsterkes. En in het hier draagt ze een kroonsje. Go liekest wel een prinsesse, juf Klaske. Dankjewel. Maar ik ben gewoon juf Klaske, jer. Weer in die gouden ring. Nee, die zit nog in dit dwaske. Aast, op het gemeentehuis, toch wel de ringen om. We gaan ik een tekening voor je maken. Oh, die wil ik graag zien. De vrouw van juf Klaske zet het dwaske met de ring op een kastel. Dan besjoggen ze de tekeningen. Oh, geweldig, wat mooi. Ik ga nog een verrassing voor Jim. Van een midje mag je Jim op uws feest komen. Dat weten we al, juf Klaske. Juf Klaske laakt het. Hiek het al zijn. Als zie een keer. Dan krijg je ook een cadeau van u's. Nou, daar heb ik zin hoor. Maar nou zullen we naar het gemeentehuis. Eerst trouwen. Waar zit ik in feest? Nee. Juf Klaske en haar vriend rennen de squal uit. Bij de dik stappen ze weer in de witte auto. Op de motorkap liggen prachtige bloemen. Als ze voortrieden, wuiven de band haar naai. Oh, ik wil trouwen. Nou, dan moest eerst grut wezen. Zo grut als juf Klaske. Nou, kom Ben, gauw in squallen. Dan bij een bordje. Maar als Tomke de klasse inkomt, schrikt er. Oh, juf! Want op de kast stiert het dwaske met de ringen. Juf! Juf Klaske had de ring vergeten. Die steen je nog. Nou kunnen ze net trouwen. Oh, dan hou ik je feest. Och, dit is echt een rare boel. Hoe mat dat nou? Ja, ik kan je me net alleen naar het gemeentehuis inlitten. Dat is viessen te gevaarlijk met al die auto's op het dik. Oh, wat vervelend. Hoe mat dat nou? Tomke krijgt het dwaske met de ring van de kast. Dan draaft er de klas uit. Janna Joe vlucht hem achterna. Wat zei je hem? Tomke, Janna Joe, je bluwe. Maar Tomke en Janna Joe hark je net. Misschien is Cornelia er nog. Die is niet eens met de oren mem te praten.
Tomke doet de boeten door hier. Hij shot naar de meesken bij het stek. Ja! Ja, Cornelia zit er nog! Cornelia! Cornelia! Cornelia jet Tomke roppen. Tomke, en Janne Joe. Oh, wat doe je hier al in de boeten? Weet je drinken dat wel? Daar is juf Trienke ek al. Tomke, Janna. Cornelia. Ze vertelt wat de bad is. Die ringen? Dat is een rare boel. We moeten de ringen er dadelijk brengen. Maar ik ken het bij de bijwaai. Ik weet wat. Wij brengen ze te gauw op een fiets heen. Lokkig is het net z'n vier. Tomke en Janne Joe heljen de fietsen uit het hok. Ze draven naar de diek en zetten de voeten op het trapers. We moeten hut fietsen. Als we maar net te let binnen. Een skofke letter komen ze bij het gemeentehuis. Ze zetten de fietsen in de morren en draven de treppen op. Cornelia truwt de zwieren doorriepen. Ze komen in een grote gong, maar alle jaar dwarren. Waar moeten we nou heen? Waar is juf Klaske? Tomke begint loer te roepen. Juf Klaske! Janne Joe ziet het mij. Juf Klaske! Juf Klaske! Er gaan overal dwarren hiepen. Klaske! Vreemde meesken sjoggen om het hoekje. Hè? Maar juf Klaske is er net bij. Misschien ben we al te let. Ben ze al naar huis daar? Get het feest oor. Maar dan, Hey, waar komt er uit een zeil? Tomke! Janne Joe? Wat doe je hier? juf Klaske. Je had de ringen vergeten. Nee, hè? Die zit hier in de boezem van mijn jaske. De vrouw van juf Klaske doet de haan in de boezem. Dan schrikt er. Ik ga ze net. Waar ben die dingen? Jere. Tomke let het wasken sjen. Hij houdt het gauw aan juf Klaske. Zo. Oh, wat fijn dat je hem de ring bracht. Ha. Ik weet net hoe het ons matten hier. Nou, bedanken, Jer. Weet je hem wat? Je mag je bij de trouwerij wezen. Dan kun je mooi op een ring passen. Ja. En als we de ring broeken matten, mag je Jim zijn oer aan. Jippie. Jippie. Ja. En zou het toch nog een prachtige trouwerij. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. Hey. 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 Leeg, dat is makkelijk. Dat is onder mij. Heeg, dat is lastig. Daar ken ik soms net bij. Ja. Pier en Marieke sjoggen dat een heid op een merken wat shittezelf was zijn dochterke. Maar het slag het net. Dan krijgt Pier het geweer. Ronke, pak hem! Huh? Ronke? Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had Proost. ze met de ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. De shittinte. Pier en Marieke dwalen op een merk om.
Marieke is er nog hieltijd net achter wat Pier zijn geheim is. Maar dat er wat aparts met hem is, daar is ze nog wel wist van. Bij de kop van Jut liet er 2 grutte man verschutst in. Pier sloeg volle hudros die beide grutten. En nou staan de band bij de shittinten. Als maar de buks in de roos is, dan wist de prijs die te poppen hinget. En liet Famke wil graag het Barbiepopke ha. Haar huid had al 8 keer sketten, maar alle keer mis. Nou, Ver mis. Wat sneu nou. Hoe is dat het popke graag ha? Ja, maar is hij ken het net zo goed in hem. Nee, Wietske, huid is net zo handig als het denkt. Sjog hem dan nou eens steen. Nou, hou nou maar op, jongen. Dan kiest het om een ston net. nee, wacht je maar. We gaan nog een kans. Let op. Nou, alweer mis. Ik snap er niets van. Nou, ik wel. Dan liet hij gewoon bij de poort nemen, man. Die buks die doogt net en doogst ik net. Dan meest als alles kist. Ik wil hebben wat ons gewoon van die centen. Maar Mammy, ik wil die Barbie zo graag ha. Nou, dan kunnen we beter naar de winkel gaan. Het had dus nog een handvol yield kosten en dat haast nog niet. Man, zit hij verstoorn. Nee, nog 1 keer. Ik weet nou wat ik op rugje mag. Nou, komst er nou pas achter. Jongen. Nou, wij wachten niet langer hier. Wij gaan om een ijsko, Wietske. Kom maar, dan haast in alle gevallen wat. Aju. Ik kom dadelijk. Zal ik eens? Jonkje, doe. Toen komt amper boven de bar uit. Nee, dat mag maar net. Ik ga nog 1 kans. Dit mag hem worden. Oh, nee dus. Nou weet ik het echt niet meer. Ook dus zelfs aan merken, hè? Mem Lulk, Wietske Sneu en ik. Ik ben terug mijn geld hinnen. Wat kost het 1 keer? 1 schot? Pier, toch net zijn eigen wies. Let mij nou maar. 1 schot is genoeg. Dan had Wietske haar Barbie. 1 euro? Alsjeblieft. Pier, dit had nog nooit ingenomen. Hoe is het nou? Stil nou. Let op. Daar komt er. Raak. Hé? Midden in de roos. Hoe bestaat het? Nou, brek me de klompen. Hoe was dit hoor? Gewoon. Goed mikken. Zo. De Barbie. Van Wietske. En zeg maar dat je hem zelf sketten hebt. Nee. Dit ken het. Nee, die is voor die zelfs. Of voor die vriendinnetje. Doe haast hem verzinnen. Maar ik hoeg hem net. En nou zit ik nog wel in. Makkie. Nou ja, als het zo worst, bedankt dan. Maar ik ken er nog net bij. Zoals had ik nog nooit meemaken. Ik kijk net. Nou, nog eens bedankt. Maar ik zal gauw naar Wietske. Wat zal zo blij wezen. Hoi. Pier, wat haast nou? Hoe kan het nou? En weer een tosto zo apart. Zeg maar. Ik vond het sneu voor het famke. Ja, en voor de huid. Maar Pier, nou mag me vertellen wat dien geheim is. Dat ken ik net. Dat had ik al zijn. Ik vertel die ik altijd alles. Ik wil het weten. Nou. Kom dan maar. Nee, eerst vertellen. Het had mijn vrouw Hek de meidje, hè? Ik had die wel trooien, hè? Ze had wat bij die 10 en ik vind het net leuk. En als het mij net vertelst, nou dan... Wat dan? Dan ging ik naar huis. Ik vind er zo niet meer aan. Maar dan net zo flauw. Ik doe net flauw, doodloos flauw. Ik ga nog 3 euro oor. Zullen we een patatjekeepje of een ijsko? Nee, daar heb ik geen zin aan. Ik in een huis. Of nog een keer in een autoscooter. Ik zelfs maar. Ik ken nooit weer mij die naar die stomme merk. Of zal ik wat voor die shitten? Ik hoor die rotzooi net. En ik ben die vriendin ik niet meer. De ziekesman oren. Aju. Marieke zet haar. Ze draaft voort. Pier bedoelt verstuiveren achter. Hij is er mooi on. Nou. De muziek op een merken klinkt in die echt net zo fleurig meer. Hij dwaalt wat om de autoscooter heen, maar hij had er geen wielen meer om. Stadig rint direct de kant naar huis op. Het Joske had er nog aan.
Maar het is krekt als wollen zijn voeten net meer vooruit. Het vielt als rent er twak is er stadig als oors. Als er thuis komt, zolt er het Joske in de hoeken van de kamer. En Stumsk kiet er bij de tafel zitten. No, Pier. Precies, ik wil eens even goeien. Hé, Pier, wat is jouw stoer? Oh, is net lekker? Nee. Of weer wat oors? Zit hij wat dwars? We gaan ruzie. Waar? Do en Marieke? Nou, mas net malder. Je gaat nog nooit ruzie aan. Wat in de bed? Waar ga je met ruzie aan? Marieke wil leuk op mij. Op een merken. Ik koer te goed zitten. Do? Nou, daar leuk niet van. En Marieke jaloers? Nou, ik kan me het haast net voorstellen. Ze is naar Hoestagong. Alleenig. Nou jongen, die lilke bui die zal wel weer roerwaaien. Je moet er maar een nachtje sliepen. Nou helst ze mooi maar gewoon weer op als de squallig is. Dus Jen, het komt alle wel goed. Hing je die Joske nou eerst maar eens even netjes op. Of zeg het even in de waskwaam. Joske? Nee! Oh, no. Dat hoest net zo nu te doen, rare jongen. Tik in bond, Jos. Hij ken ik wel haast bij de vorm. Ik hing je het wel op. Nou, doe maar gauw dan. Dat Joske kan het ik net helpen dat je zo'n mens in hast. Nee. Of, krijgt wol. Hoi! Ja. De trap. Wij gaan bij de trap op, dan gaan wij omheen. En als wij Bob omwisten, dan gaan wij weer naar onder de trap. Ja. Stap, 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 wij rennen bij de trap op. Stap, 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 dan gaan wij omheen. Stap, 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 en als wij op de west gaan. Stap, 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 dan gaan wij weer naar onderen ta. Op en del, mooi het hele stel. Op en del, mooi het hele stel. Stap, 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 wij rennen bij de trap op. Stap, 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 dan gaan wij omheen. Stap, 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 en als wij op het west gaan. Stap, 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 dan gaan wij weer naar onderen ta. Op en del, mooi het hele stel. Op en del, mooi het hele stel. Denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.